Maar dus ook als je bijvoorbeeld naar een ander land zou gaan. Want in China is het kennelijk heel... Nou, zo ook in Zuid-Europa, volgens mij in Griekenland ook. Dat het daar heel onbeleefd is om je bord op te eten. Want dan denkt de gast... Om je bord op te eten? Nee. In Griekenland gooi je het kapot op de grond. Ja, en nee, eet ze niet op inderdaad. Ja, dat is in Israël. Is dat nee, dat is in, nee, in Israël maken ze mensen kapot. Oh ja. Nee. om je bord helemaal leeg te eten, want... Dan denkt de gastheer van... Oh, dat je te weinig op hebt. Ja, precies. Ik heb kennelijk te weinig gegeten. In sommige landen is het weer heel onbeleefd om iets te laten liggen. Want dan denken ze, oh, het was niet lekker. Dus dan denk ik al van, oh, wat moet ik nou? Moet ik nou opeten? Moet ik het niet opeten? Moet ik het laten liggen? Moet ik, oh, het beste is gewoon niks. Gewoon je eigen boterhammetjes meenemen van huis. En dan, dat is de beste oplossing. Ja, eigenlijk wel, ja. Nee, ik snap wel wat je bedoelt. En ik heb ook altijd, als ik bijvoorbeeld op een feestje ben... of op een bruiloft of zo, waar ze dan rondgaan met schale hapjes... Als het een bite-size hapje is, zeg maar, dan is dat prima. Maar soms heb je ook dingen op een stokje bijvoorbeeld. Ja. Of in een bakje of op een lepeltje. Ja. Je kent het wel. En dan heb ik altijd van... Ja, sta je met een stokje te kijken. En meestal pak ik het dan al niet. Want dan denk ik, ja, dan moet ik dat stokje dan moet ik ergens neerleggen. Ja, ook daarmee, daar hebben we het vaker over gehad. Waarom is dat stokje dan niet gewoon eetbaar? Ja, precies. Het komt weer op hetzelfde. Doe het dan op een ja. Ja, ik snap het echt niet. Ik hou er sowieso niet van als mensen mij iets aanbieden, zeg maar. Ik heb er echt een hekel aan om... voor mijn gevoel afhankelijk te zijn van mensen. Dus ook als mensen op kantoor... af en toe komen ze al rond met een schaal chocolaatjes of zo... dan zeg ik gewoon altijd meteen... nee, dankjewel. Terwijl ik mijn maag is aan het knorren dan. Ik heb wel zin in een grote mars... of een grote Snickers inderdaad. Maar ik hou er niet van dat mensen dan... dat ik het gevoel heb dat mensen dan... zij in het krijt. Precies. dan is het van vandaag krijg je een snoepje van mij. Maar als jij jarig bent, verwachten wij ook dit. Of weet ik veel wat. En ik pas ook een keer... ik had een DVD gekregen van iemand... En dan zeg ik eigenlijk van, ja, ik wil die eigenlijk helemaal niet. Ik wil eigenlijk gewoon voor betalen dan. Want ik hou er niet van dat ik in het krijt sta bij mensen. Je hebt constant het gevoel dat je nog iets moet doen. Ja, precies. En dan, een soort rekening die openstaat. Ja, precies. En daar hou ik echt niet van. En dan gaat dus echt van op niveau van een snoepje aanbieden, zeg maar. Dan zeg ik echt van, nee, dankjewel. Of wil je iets drinken? Nee, dankjewel. Ja. Dan moet wel heel bijzondere dingen gebeuren. Wil ik meer dan één drankje drinken, zeg maar, op een verjaardag of zo? Ja. Ik hou er gewoon echt niet van om het te vragen, zeg maar, van mag ik nog iets drinken? Maar ook niet om daar... Nee, ik zou dat ook niet vragen. Tenzij ik iemand echt heel goed ken, maar dan zou ik het nog niet vragen. Nee, maar ook... Dan zou ik gewoon doorslijden. Ja, precies. Maar echt, verschrikkelijk die gedachtes die je daarover hebt allemaal. Ja, er is een verhaal over mijn vader. En die luistert ook, dus die zal nu al denken, oh, wat gaat er komen? hij was ook op een feestje of een bruiloft of zo. En toen werden er stukken watermeloen uitgedeeld. Ja, volgens mij was het watermeloen. En toen dacht mijn vader ook van, ja, fuck, ik heb nou een watermeloen. Wat moet ik met die schil? Het schil gewoon opgegeten. Oh, dat weet ik zo. Echt, ik moet er een verhaal. Ik ook omdat ik moet er al bijna van boerenbrokken aan de gedachte alleen al. Oh. Nee, maar ook, dit is zo herkenbaar, want ik zou dat ook hebben. Ik zou die schil ook. Terwijl niemand zal denken van, oh, kijk hem nou, hij staat met die schil in zijn hand. Hij weet niet of hij legt die schil zomaar op tafel. Dat is natuurlijk veel minder memorabel dan wanneer je gewoon iemand ineens zo'n schil naar binnen ziet werken. Zo'n schil van 1,5 centimeter dik. Maar ja, deze, in mijn hoofd is dat ook totaal logisch. Ik zou gewoon die schil opeten als ik dan Ik had gewoon die hele meloen niet aangenomen. Dus, Nee. Maar ja, als je hem dan aangenomen hebt, dan zit je er mooi mee te kijken inderdaad.